Wel mooi tegenbij, hè? Griekenland, Turkije. Dat is vlak om maar door. Ik heb geen paspoort nodig. Ik ga nog wel ergens een Fries paspoort, maar heb ik net nodig. Ja. Griekenland en Turkije, dat is mijn een bosgebied van 16 hectare in totaal. En het bosgebied is in 1850 online met Yield, wat de adellijke familie van Sminia destijds kregen hier de verkoop van staatsobligaties uit Griekenland en Turkije. En omdat die obligaties daarbij kwamen, had zij die namen weer koppelen aan het bosgebied. Prachtig mooi. Mooi naast een bos. En vroeger toen we nog wat jonger waren, konden we daar mooi bootje. Hutten bouwen met vrienden, broers en zussen. Mooi waters plakken en nou zijn we daar met de hoentekarien, de tro. Prachtig mooi. De mensen die hier in het bos kuieren, die komen echt een heel soort uit de omkring bij. Maar ja, kuieren is één aspect. Dan ben ik mensen die komen hier mijn hinder of mijn menkar doorheen. Mountainbike is een beetje ook dankbaar gebruik van dit gebied. Dus ja, er zijn een heel soort verschillende typen recreanten om het zo maar te zeggen. Hey, ik ben in Gietserk. Ja. En je bent bekend met het fenomeen Turkije en Griekenland? Oh ja, als zij hier, hè? Een fenomeen. Nou ja, het is wel heel leuk. Hier prachtig. Rijd je hier vaak? Ja, regelmatig. Vreemde dingen heb ik er nooit toe gehad. Ja, wel eens wat vraagtekens bij mensen van, oh, waar komt die naam nou precies bij? En het maakt het wel nieuwsgierig. Ik denk echt dat het de mensen wel prikkelt om eens na te kijken wat die naam erbij komt. Maar ja, echt via de vragen en opmerkingen net. Het is wel een heel begrip in deze om jou.